Ver, heel ver weg was er een bos. En onder de lommerrijke bomen lag een poel met helder, zoet water. Het was de poel van de dieren, waar ze allemaal kwamen drinken. Op het mooiste plekje, in het bos bij de plas, ligt de leeuw, de koning der dieren. Hij kijkt genoegzaam in het rond en laat alles over zich heen gaan. Hij heeft zojuist een conflict gehad met de slang. De slang had zijn beklag gedaan bij de leeuw. De slang stelde dat hij het eerst op deze plaats aanwezig was en dat hij recht had op deze plaats. De leeuw wees het beklag van de hand, omdat hij de koning der dieren is en mede daarom zijn plaats kon kiezen waar hij wilde. De slang verliet zijn oude plek en verdween geïrriteerd in het bos. Nu was er al maandenlang geen regen gevallen en de zon had voortdurend geschenen, heet en fel. De beken en rivieren droogden op. Het gras werd bruin-geel. Zelfs het onkruid verdroogde en ging dood. Maar de drinkpoel van de dieren, onder de schaduw van de bomen, bleef tot de rand toe vol. Dat mankeerde nooit. En dus was er voor de dieren genoeg water om te drinken. Tot op een dag de slang uit het bos kwam kronkelen. Hij gleed snel over het droge gras het bos uit en regelrecht naar de drinkpoel van de dieren. Toen hij bij de rand van het water kwam, hief hij langzaam zijn kop op, zwaaide ermee van links naar rechts en liet een straal dodelijk gif uit zijn bek spuiten. Het bleef drijven als olie en vormde een laagje op het oppervlak van de hele drinkpoel. En net zo snel als hij gekomen was, ging de slang weer weg, terug naar zijn plaats in het bos. Op hun gewone tijd kwamen, ieder op zijn beurt, de dieren naar de drinkpoel, alleen of in paren, of in rustige kleine kudden. Maar zodra ze bij de kant kwamen, roken ze het gif en zagen het drijven op het oppervlak. En ze wisten dat ze zouden sterven als ze dat binnenkregen. Sommige dieren waren zo van hun stuk gebracht dat ze stilletjes kermden. Andere dieren jankten en brulden van woede. Niet één keerde zich om of ging weg. Tegen de avond was er een enorme menigte rond de poel verzameld. Dieren die anders beslist geen vrienden van elkaar waren en die nooit of te nimmer samen dronken, stonden naast elkaar. De leeuw, de buffel en de antiloop, de wolf, de kameel, de ezel en de schapen en nog een heleboel meer. De nacht viel, de maan rees aan de hemel en er kwamen nog meer beesten. Van tijd tot tijd begonnen er een paar te schreeuwen en anderen stemden in met het luide, klagelijke geroep. Het roepen werd steeds sterker. Was er dan niemand die hen kon helpen? De eenhoorn, de dappere en behulpzame, die altijd zijn eigen weg gaat, was ver weg. Maar tenslotte hoorde hij het roepen van de dieren. Hij luisterde, zette zich in beweging en kwam aandraven. Eerst langzaam, maar steeds sneller, in een galop sneller dan de wind. Toen hij bij het bos kwam, vertraagde hij zijn pas en zocht voorzichtig stappend zijn weg tussen de bomen. Hij zag de dieren die zich verzameld hadden rond de drinkpoel en rook het gif. En toen wist hij genoeg. De eenhoorn knielde bij de poel, boog zijn hoofd en doopte zijn lange, spitse horen in het water. Dieper en dieper tot hij helemaal onder was. Hij wachtte een ogenblik, tilde toen langzaam zijn horen weer uit het water en stond op.
De magische hoorn had zijn werk gedaan. Het gif was weg. Het water was weer zuiver en zoet. Zonder enig gedrang, duwen of geruzie, bogen de dieren hun kop en dronken. Toen hun dorst gelest was en hun krachten hersteld waren, wilden ze allemaal eenstemmig hun dank aan de eenhoorn tot uiting brengen. Maar die was er niet meer. Hij was weggegaan terwijl ze aan het drinken waren. Zijn werk was gedaan. Hij had niemand nodig. Hij was de eenhoorn die zijn eigen weg gaat.